Hey outdoorliefhebbers, knutselaars, mijn naam is Bastian. Leuk dat je kijkt naar deze video op het kanaal van de Dutch Outdoor Group. En in deze video laat ik jullie zien hoe je deze riem maakt. De riem zelf ga ik van leer maken. Het wordt van tuigleer gemaakt. Ik ben hem van plan om 45 mm te maken, net als de opening van die Cobra bukkel. 2 lagen leer, dus dat zal ongeveer 5 tot 6 mm worden. En dan zal een soort cognac-achtige kleur. Dus het zal ongeveer zo'n kleur worden. Met goudkleurige boekschroeven erop. En dan voor een later plan, mocht dit afzakken of niet fijn werken, wil ik nog bretels erbij gaan maken. Maar dat is eigenlijk het plan voor de riem. Ik denk 20 minuutjes kunnen drogen. Dus maak het eerste stukje maken we los, dat we hier vastgelijmd hebben. Mooi aan elkaar vastgemaakt hier. Zoals je ziet, dat is niet even groot. Maar als je ze buigt, dan komen ze strak tegen elkaar aan. Dat is expres zo gedaan, zodat ik hem nou kan verlijmen. En dat hij dan in een ovale vorm van mijn heupen blijft zitten. Spreekwoorden zijn in ieder geval niet zo uitgevonden van 3 maal scheepsrecht en opdoende leert men. Wat ik nou heb gebruikt in plaats van eerst die paspop en toen moeilijk met dat randje heb ik een bokszak van mijn broertje geclaimd. Wat ik telkens doe is, ik pak een lap leer, dan smeer ik lijm op, plak ik hem erop, tape ik hem vast en dan laat ik dat even drogen. En zo ga ik helemaal rond en heb ik alsnog mijn iets wat ronde riem. Aan de bovenkant. Scher het mesje, de randjes even maken en alle overtollig lijm eraf halen. Wat ik nou ga doen is, ga met mijn kantenschaaf ga ik de randen een soort van vierkant afronden. Beide kanten van de bovenrand, of onderrand wordt dit, zijn nou afgerond. Nu ga ik hem oplopend per grid schuren. Ik begin met 180 naar 400 en uiteindelijk naar 1200. Om een idee te geven. Dit is ongeschuurde rand en deze heb ik al geschuurd. Die is een stuk smoother. Nou, zo begin je met schuren. Om je leer te gaan polijsten. Dus je pakt water, staafje. Maak je de randen die je wil polijsten, maak je nat. Pak je polijsthout. Dan begin je met wrijven, zodat het glimmend is. Hier kun je het verschil denk ik wel zien al. Het is gepolijst, glimmend. Dit stuk is niet gepolijst. Naaimachine. Hartstikke mooi materiaal, maar niet fijn om mee op te doen. En deze ga ik nou verwerken in de leren riem. Ik heb al één kant gedaan. Dat is deze kant. De andere kant komt eigenlijk precies hetzelfde eruit te zien. Dus wat ik heb gedaan,
is gaten gemaakt voor de boekschroeven die er doorheen zijn gegaan. En ook gaten in de band gedaan, zodat die super sterk aan de band vast zit. Dat gaan we nou doen aan de andere kant. Voorbeeld voor de... Alles gepolijst en nu kunnen de gaten erin voor de boekschroeven. Lekker glove! Dit is altijd het mooiste van iets maken. Als je ziet dat het gewoon zo perfect, bijna perfect bij elkaar komt. Dat had wel kunnen zijn. Als je dit afmeet, doe dat zonder overkleding, zodat je echt jouw maat hebt. En laat een heel klein beetje open. Omdat je hier ook een stukje stof hebt, zeg maar, heb je dat aan de andere kant ook straks. Vet man. Nou we hem eigenlijk draag klaar gemaakt hebben, het is tijd om hem af te werken. Ik heb buiten de camera om heb ik dit dingetje gemaakt. Om het een stukje los band dat je hebt hangen, dat je aan kan trekken om dat vast te houden. Waar ik mee ga beginnen is 2 gultjes erin snijden. Het is een groevensnijder. Die zorgt er eigenlijk voor dat je op 1 afstand een gultje kan graven waar uiteindelijk je draad netjes invalt zodat het minder slijt. Sexy latex handschoentjes. T-Binks oil dye. Kleur hem uit. Boomstam. Per 6 standjes gaan we gaatjes in die gul slaan. Vast. Zit de drukknoop er ook op. Nou. Heb je en het uiteinde van de riem netjes afgewerkt. En heb je geen los flapje, wat de hele tijd tegen je aan loopt te tikken en te doen. Die zijn vet hè, die zou je wel willen. Ja. Nou, misschien komt er nog wel een keer een weggeefactie. Wie weet. Maar, waar ik eigenlijk nou op zoek ben, is schieten bij de hand. Dat maken. Van dat. Details. Nu de randen zijn gecoat met een edge coat en dus er geen water in de naad kan lopen, zeg maar, tussen de 2 leerstukken in. Het is tijd voor een van de laatste stappen en dat is het stikken van de gaatjes die we erin gemaakt hebben.
stift gestikt. Ik zal even de stiksels laten zien. Langs alle randjes netjes gestikt. Er zijn eigenlijk nog 2 dingen die moeten gebeuren. Dat is het in elkaar zetten, maar daarvoor doen we nog iets heel belangrijks. Dat is het invetten van het leer. Alles wat je van leer hebt, moet je op de duur invetten. Om de kleur en de flexibiliteit van het leer te behouden. Nou, we hebben thuis een grote pot met leervet staan. Gewoon met een kwastje en dan ga je maar invetten. Dit is een beetje het behoud van je spullen. Materiaal. Dankjewel voor het kijken naar deze video. Ik heb er super veel plezier in beleefd om deze riem te maken. Het is gewoon super vet als je iets maakt en het komt uiteindelijk zo eruit, zoals deze riem. Gewoon stevig, duurzaam en je gaat hem zeker terugzien in andere video's van mij. Natuurlijk wordt hij langzaam gevuld met materiaal en toolies en ditjes en datjes. Heb je er vragen over? Stel ze in de comments. Heb je opmerkingen, tips, tools? Laat ze ook achter in de comments. En ik hou dit motto erin. Als je het perfect wil, maak het dan perfect. Tot de volgende keer.